Goeiedag iedereen op deze 8 maart 2023. Hier live beelden uit provincie Zeeland. Dus momenteel een smeltende sneeuw. Temperatuur bij het vriespunt. Ik heb hier ook een bus van Connection in beeld. Het is namelijk zo, er is opnieuw dus staking. Maar de lijn 19 naar Breda via Antwerpen rijdt wel. Dus dat was deze bus die hier net voorbij kwam. Dus met opstapplaats in Hulst busstation. Maar het andere vervoer, dus de lijn 10 voor de woonzones hier naar Hulst met aansluiting voor de lijnbus, eventueel ook richting Van Terleuzen, rijdt opnieuw niet. Buiten af en toe een keer een bus. Er is maar 1 bus per uur natuurlijk. Maar dan spreek ik wel misschien van 1 bus in de ochtend en dan 1 of 2 bussen in de namiddag. Dus de mensen kunnen terug niet weg. Dus momenteel hier ja, het verkeer, er is ook wel niet specifieke verkeersdrukte. Dus ja, wat die stakingen betreft van het openbaar vervoer, die werkgeversorganisatie had ook wel gezegd in januari al, als jullie opnieuw staken, dus tegen de vakbonden, dan komt er geen gesprek niet meer. En dat is ook wel een van de redenen dat die gesprekken totaal vastzitten. Want er waren al stakingen in januari. Toen had men gezegd, men zal een volledige week staken in februari. Dat is dan ook gebeurd. Met nu de 6 weken staking die volop bezig is, met af en toe wel een keer een dag dat de bus rijdt. Dus het zit allemaal vast. Het verandert momenteel niet. Het is bijzonder moeilijk voor de studenten. Ze zitten iedere week thuis, kunnen wel af en toe een keer weg. Ook het woon-werkverkeer zit totaal vast. Dat is al sinds vorig jaar, was ook te lezen in de krant. Ik zal ook later op de dag nog even die link zetten onder dit filmpje. Vorig jaar was het verschrikkelijk het openbaar vervoer en dit jaar is het niets anders dan stakingen en geen enkele mogelijkheid om zich te verplaatsen. Er is enkel 1 bus per uur als er niet gestaakt wordt. Dus ja, ik zeg, de mensen kunnen niet weg. Er is absoluut geen andere optie tot openbaar vervoer. Zo. Het was nog even interessant deze beelden te delen, dus ik zet die direct nu online. Ik ben even naar de bakker nu. Hier vlakbij Zaamslag. Dat is daar ook een bakker iets dichter dan Hulst. En zo maak ik nog even de beelden, zo tot de volgende.